het meisje wat is ingezet tijdens deze Europese jeugdkampioenschappen op vloer en op sprong. Dat is duidelijk haar specialiteit. Heeft een wat robuustere lichaamsbouw. En dat kan soms wat in je nadeel werken, maar bij sprong en bij vloer werkt dat in je voordeel. Daar de eerste serie. En ik heb niets te veel gezegd. Ze zet weliswaar één voetje buiten de 12 bij 12, wat een tiende punt aftrek geeft. Maar ze begint wel met een dubbel salto gestrekt. Ook een klein probleempje in de dubbele pirouette. Maar mocht dit meisje iets te groot en te zwaar worden voor het turnen, dan is er altijd een toekomst voor haar weggelegd in de tumblingsport. Want dat bewijst hier weer. Twist salto uitstappen. Arabier flikvlak. Salto gestrekt met dubbele schroef. Een mooie serie. En krijgt dan natuurlijk hier in Italië de handen op elkaar. Veronica Cervente. Voor een thuispubliek. Even twee keer ademhappen. En dan de slotserie. Een huizenhoge dubbelsalto gehurkt. Goede landing. En ze laat